Hi Stier, welkom bij je reading voor juli. Ik ga een reading doen die, het is een volle maan reading. En in de volle maan worden dingen losgelaten en nieuwe dingen omarmd. Het is de zevende maand. Zeven is het getal van groei, van ontwikkeling. En eigenlijk alles behalve stilstand, dus... neem mee wat op jou van toepassing is en de rest mag je achterwege laten. Mocht je een crosswatcher zijn, energieën kunnen omgedraaid zijn. Dat geldt ook voor jouzelf overigens. Mocht het gaan over iemand anders die ook in deze reading voorkomt, je weet het nooit. En dan ga ik beginnen. De eerste kaart die ik heb, Fruition. Queen of the Moon Oracle is deze van overigens. Harvest Moon, de oogstmaan, fruition. Hoe ga ik dat vertalen? Iets waar je de vruchten van kunt plukken. Oké. En serieus, het is de hele dag stil geweest en nu beginnen ze daar buiten aan de plantsoentjes te werken. Serieus, echt waar. Met een grote bzzz. Dus ik hoop dat je er geen last van hebt. Ik wel, maar ik hoop jij niet. Oh. je hebt last van andere dingen, nieuwe dingen. Aas van Staven. Een nieuw begin. Vurig, gemotiveerd. Solar plexus energie. Oké. Ik ben benieuwd wat er verder uit je reading komt. Oké. Here we go. Oké. Onderkant. Acht van bekers. Misschien tijd om iets achter je te laten. Oké. Jij nu op dit moment. Koning van zwaarden. Of staven, sorry. De koning van staven. Je staat sterk in je schoenen. Je bent gemotiveerd. Daarnet viel de aas van staven er zomaar in één keer uit. Wat verder gaat hier in die motivatie. Je vertrouwt op je vuur. En je bent een aardeteken, dat weet ik. Maar je hebt ook een solar plexus chakra. Je hebt ook vuur in je. Je hebt ook bepaalde warmte, motivatie, creativiteit, inspiratie. Die hebben wij ook natuurlijk. Ja, ik ben ook een stier. Dus... Maar die heb jij ook. Dat wil niet zeggen dat je een aardeteken bent dat je dat niet hebt. Kijk, en we zijn er misschien iets voorzichtiger en iets praktischer. En je denkt graag over dingen na. Je houdt van structuur. Maar dat wil niet zeggen dat verandering niet in je lijstje voorkomt. En ik zie je gemotiveerd zijn voor een bepaalde verandering. Voor iets wat jou motiveert en inspireert. Oké. Je kwaliteiten. Zes van pentagrammen. Ja, dan moet je aan een stier vragen. Zes van pentagrammen, balans, evenwicht. Tussen geven en nemen, tussen doen en laten. Tussen werken en ontspannen. Tussen leren en je kennis in de praktijk brengen. Er zit een bepaalde balans in je. En die balans die straal je uit. Die balans is een kwaliteit van je. Oké, goed. Wat je anderen te bieden hebt, de maan. Excuseer. De maan. Openheid. Eerlijkheid. Misschien breng je dingen voor anderen aan het licht die zij nog niet wisten. Misschien geef je ze nieuwe inzichten. Of aan de andere kant. Misschien geef je ze wel de kans om hun hart te volgen. Want op het moment dat jij je hart volgt. Geef je al een andere toestemming om het ook te doen. Dus misschien is dat een wisselwerking. Hetgene wat jou nu op dit moment gelukkig maakt, de wereld. Ik denk een bepaald gevoel van compleetheid. Ik denk eerder compleetheid dan een einde. De wereld kan een einde zijn, maar de wereld kan ook compleetheid zijn. De cirkel die eindelijk rond is. De deur waar de poort waar je doorheen kunt stappen.
Een nieuwe vorm van vrijheid die op je pad komt. En hetgene wat je nog niet over jezelf weet, 4 van bekers. Er is een kans of een mogelijkheid die je nog niet ziet, die je nog niet aanziet komen. Die nog in het duister verborgen is, waar je geen weet van hebt. En ik wil absoluut weten waar dit over gaat dadelijk. Ja, wat ik zeg, ik ben zelf ook een stier, dus dit gaat ook over mij. Maar hetgene wat je nog niet weet, of wat je nog niet over jezelf weet, er is een nieuwe mogelijkheid die je nog niet ziet. Je ziet haar een beetje sip kijken over die 3 bekers die tegen zijn gevallen. Intussentijd wordt hier een nieuwe beker aangereikt waar ze helemaal niet naar kijkt. Ze ziet die kleuren nog niet, ze heeft geen idee. Oké, goed, ik ga verduidelijken. De koning van staven. Motivatie, inspiratie, beslissingen nemen gebaseerd op het vuur in je. De wereld. 6 van staven. 10 van staven. Ik denk dat dit een moment van opluchting kan zijn. Van eindelijk. Oh. Gewoon misschien inderdaad eindelijk de vruchten plukken van alles waar je zo lang energie in hebt gestoken. 6 van staven. Overwinning. Door lef te tonen. Door ergens energie in te steken. Door ergens je krachten in te steken. Door die motivatie te volgen. En te zeggen, oké, ik heb besloten dat ik dit ga doen, dus ga ik dit doen. Oké, jij nu op dit moment. Ik denk dat deze maand waarschijnlijk het punt gaat zijn waarop alle puzzelstukjes in elkaar gaan vallen. Dat je misschien maanden bezig bent geweest met een puzzel van 5000 stukjes. En iedere keer net niet compleet, net niet compleet, net niet compleet, net niet. De hele tijd, maandenlang waarschijnlijk. Maar dat het nu eindelijk op zijn plek valt. Eindelijk. Compleetheid, overwinning, ergens de vruchten van plukken. Eindelijk het vuur wat waarschijnlijk opnieuw gaat branden. Maar ook een last die van je af gaat vallen. Want hij heeft heel lang dit gewei op zijn hoofd gedragen. Die 10 staven heeft hij heel lang gedragen en nu is het eindelijk klaar. Er is eindelijk die compleetheid. Als je maandenlang, misschien wel jaren, ergens mee bezig bent geweest. En eindelijk valt alles op zijn plek. En eindelijk heb je die overwinning. En voel je dat branden van dat vuur. Voel je die warmte. En kun je ergens de vruchten van plukken. Dan scheelt het een hele last. Dit is een moment van, eindelijk. Eindelijk gebeurt het. Eindelijk valt alles op zijn plek. Eindelijk begrijp ik het. Waar ik al die tijd energie in heb gestoken. Al die tijd aan heb gewerkt. Waar ik al die tijd geduld voor heb gehad. Alles. Eindelijk klopt het. Oké. 6 van pentagrammen. Jouw kwaliteiten. 10 van pentagrammen. 7 van pentagrammen. 2 van zwaarden. Je weet dat geluk tijd nodig heeft. Dat het moet groeien. Dat het niet zomaar een Harry Potter effect is, ik zwaai met mijn toverstafje, poef, daar is het. Dat weet je. Je weet dat je daar beslissingen voor moet nemen. Je weet dat je het tijd moet geven. Je weet dat je er geduld voor moet hebben. Je weet dat geluk niet zomaar komt. Maar des te meer is het waard voor je. Des te meer begrijp je
hoeveel die 10 pentagrammen waard zijn. Je hebt beslissingen genomen en je neemt ze nog steeds. En je weet dat ook al kan een proces heel lang duren. Zoals hier dit chemische proces waar zij aan bezig is. Ook al kan iets heel lang duren. Je weet dat alles op zijn tijd komt, dat er geduld voor nodig is. Dat je in balans moet blijven. Maar wat ik al zeg, juist omdat je er zoveel tijd en energie in hebt gestoken. En omdat je zoveel geduld hebt, weet je ook wat die 10 pentagrammen waard zijn. En ben je er zuinig op. Maar het geeft je ook zelfvertrouwen. Het geeft je even goed zelfvertrouwen als in, zie je nou? Ik heb de juiste beslissingen genomen. Ik heb er genoeg tijd in gestoken. Ik heb genoeg van mezelf gegeven. Hard werken en trots zijn op hetgene wat je bereikt hebt. Allebei. 6 van pentagrammen. Die balans. Die balans is essentieel voor je. En die balans is ook wat jij in jezelf draagt. Het zijn je kwaliteiten. Je hebt van die heel geduldige sterrenbeelden. En daar ben je er één van. De ridder van pentagrammen is niet voor niets jouw ridder. En die heb je hier op dit moment nog niet liggen. Maar dat is niet voor niets jouw ridder. Waarom? Het maakt hem niet uit hoe lang het duurt. En hoeveel kracht het hem kost. Hij weet wat hij ervoor terugkrijgt. En hoeveel het waard is. Die was snel. Oké. Voor de maan. We hebben gematigdheid. 6 van pentagrammen. Weer die balans. En de 5 van staven. Wat jij een ander te bieden hebt, is dat je laat zien dat je niet altijd overal een strijd van hoeft te maken. Dat die balans die jij hanteert in je leven, tussen geven en nemen, tussen vasthouden en loslaten, tussen wat ik zeg werk en ontspanning, dat die balans hetgene is wat de weg vrijmaakt, wat het pad vrijmaakt. En sommige dingen weet je. En sommige dingen moet je overlaten aan het universum. Dat is wat je anderen laat zien. Vertrouwen hebben. Als je manifesteert, vertrouw dan op wat je manifesteert. En op welke manier je dat doet. Vertrouwen hebben in jezelf en het universum. Dat is wat je anderen laat zien. Het hoeft niet altijd een strijd te zijn. Het hoeft niet altijd winnen of verliezen te zijn. Het hoeft niet altijd werken, werken, werken en dan kom ik er uiteindelijk wel te zijn. Soms is het gewoon een kwestie van vertrouwen. Van weten wie je bent, welke capaciteiten je in je hebt, dat het universum achter je staat. Dat is wat je laat zien. Dat is wat jij anderen te bieden hebt, dat inzicht. Dat is wat je anderen laat zien. Wauw. Oké. Ik denk dat velen van jullie nu zullen zeggen, ja maar Sophie, het is toch maar heel normaal dat ik dit en dat doe. Ja, voor jou, maar niet voor een ander. Niet iedereen geeft het de tijd om alle puzzelstukjes op elkaar, in elkaar te laten passen. Niet iedereen is bereid om maanden, misschien jaren ergens tijd in te steken en dan eindelijk de vruchten te plukken.
niet iedereen is bereid om dingen opnieuw te proberen. Want als het de eerste keer mislukt, ja, nou, dan zal het de tweede keer ook wel, hè? Waarvoor zou ik het dan nog doen? Die kwaliteiten die jij hier op dit moment hebt, heeft niet iedereen. Omdat we in een snelle wereld leven. En de wereld heeft haast. En jij laat zien, met jouw balans, met jouw evenwicht. En dingen tijd geven. En het hoeft niet altijd een strijd te zijn. En heb vertrouwen in jezelf. En in wat je doet en het universum. Jij laat andere mensen zien dat het ook op een andere manier kan. Voor de wereld. Aas van Staven. Wederom. Viel er net uit in het andere dek. Nu is hij hier. Vier van Bekers. Komt weer terug. En de Acht van Bekers. Wat maakt jou nu op dit moment gelukkig? Iets nieuws, een nieuw begin. Een nieuwe mogelijkheid. En ik denk dat je die mogelijkheid ergens deze maand gaat zien. En dat die waarschijnlijk ook heel onverwacht op je pad komt. Precies op het moment dat je bereid bent los te laten. Om door die poort te stappen, door die cirkel te stappen. Precies op dat moment komt die vierde beker. Op het moment dat je bereid bent om die beker aan te nemen. Je hebt hier 8 bekers staan. En hij verdwijnt in de nacht. Hij verlaat dit kasteel of waar hij dan ook is. Laten we gewoon zeggen een kasteel, want dat is leuk. en het is nacht. Hij weet niet precies waar hij heen gaat. En toch is hij bereid om 8 bekers achter zich te laten. En precies op dat moment wordt er een nieuwe beker aangeboden. 3 zijn er tegengevallen. Oké, goed. Maar er komt een nieuwe beker. En 8 plus een nieuwe beker zijn er 9. En 9, laat dat nou net het geval zijn. Laat 9 van bekers nou net de kaart zijn dat je dromen en wensen uitkomen. Dat je manifestaties tot werkelijkheid worden gebracht. Een nieuw begin brengt je compleetheid. Het brengt je een bepaalde afsluiting. Het is een nieuwe beker, een nieuwe mogelijkheid die je aangeboden wordt. En wat ik al zeg, misschien zie je hem nu nog niet. Nu denk je waarschijnlijk, ik wil die beker, maar hij is nergens. Maar die beker gaat komen. Die beker gaat komen, die zit nu nog ergens verstopt. En op het moment dat je stopt met zoeken, op het moment dat je loslaat, dan is hij er. Ik kan dit het beste omschrijven als je 2 batterijen hebt. En ik heb hier toevallig geen batterijen, maar als je 2 batterijen hebt. Dan heb je een pluskant en een minkant. Of magneten. Laten we even magneten doen. Laten we magneten doen. Heb ik magneten? Die moet ik wel ergens hebben, maar vooruit. Laat maar gaan. Stel dat je 2 magneten hebt, dan heb je een pluskant en een minkant. Maar als je 2 pluskanten of 2 minkanten tegen elkaar aanhoudt, dan stoot het elkaar af. Maar op het moment dat jij zegt, nou, ik draai het om. Oftewel, ik draai mezelf om, in feite. En ik hou de pluskant bij de minkant. Dan is het in één keer, woep. Dan komt het ineens bij elkaar. Ik denk dat je deze maand jezelf aan het omdraaien bent. Ik denk dat je dat aan het doen bent. Overwinning in plaats van last te dragen. Beslissingen nemen. En het geluk accepteren. En juist daardoor groeien. Balans vinden. En vertrouwen op het universum. En je doet het voor jezelf, maar je laat het ook anderen zien.
En precies op dat moment draai jij jezelf om. En gaat jouw pluskant niet achter een pluskant aan, gaat jouw minkant achter die pluskant aan of andersom. En dan is het in één keer, poep, match. Klopt. Dan klopt alles in één keer. Je bent jezelf aan het omdraaien. Van min naar plus. Oké. Oh, dat ben je aan het doen. En dan komen die vruchten die jij kunt plukken. Ah. 4 van bekers. Wat weet je nog niet over jezelf of over deze maand of wat jouw kant op komt? Dingen die je nog niet weet. 9 van staven. Koningin van zwaarden. 2 van pentagrammen. Onderkant, 8 van zwaarden, bevrijding van jezelf. 9 van staven. Je geeft niet op. Je geeft niet op. En je blijft doorgaan en je blijft strijden. Maar zorg dat dit geen verdediging is. Zorg dat het de wil is om door te blijven gaan en gewoon niet op te geven. Zorg dat het geen blokkade wordt. Als in ik geef niet op, want. Want dan blokkeer je je manifestaties. In plaats daarvan zeg je, ik heb 8 keer gestreden. Ik heb 8 keer het geduld gehad. Ik heb 8 keer mijn energie erin gestoken. En ik kan dit ook een 9e keer. Want ook al komt niet alles wat ik wil manifesteren meteen uit, ik weet dat het komt op het juiste moment. Ik vertrouw op het universum. En dus zal ik altijd rechtop blijven staan, met open armen, en ontvangen wat er mijn kant op hoort te komen. Koningin van zwaarden. Dit zijn zorgzame beslissingen. Eerlijke beslissingen. Welk besluit je ook neemt, je neemt het in wijsheid. En het geeft je balans en evenwicht. Dat balans en evenwicht wat je hier bij je topkwaliteiten hebt. Bij die 6 van pentagrammen. En hier ben je aan het wikken en wegen en je houdt de dingen in balans. Precies op het moment dat je dat doet. En je zegt, ik geef niet op. Want ik weet dat ik er genoeg energie in heb gestoken. En dat ik genoeg geduld heb gehad. En dat ik vertrouw op het universum. En ik ben bereid om door die deur te stappen. Ik weet dat het mijn kant op komt. En ik besluit om daar volledig op te vertrouwen. En ik bewaar de balans binnen mezelf. Dan komt die vierde beker. Dan komt die beker waarvan je niet gedacht had dat die zou komen. Wauw. Oké. Die reading. Stier. Die reading. Ik ga kijken naar je advies. Als eerste, 4 van zwaarden. Neem je rust. Neem je rust, neem je tijd. Behoud je evenwicht. Denk na over wie je bent. En wat je wil manifesteren, wat belangrijk voor je is. Maar neem je rust. Oké, tweede. De geliefde, wederom die balans. Weer. Het is de zoveelste keer dat balans terugkomt. Dat wikken en wegen. Het behouden van die balans. Het blijven staan op 2 voeten. Het vertrouwen hebben in het universum. In
Ik denk dat deze maand echt terug gaat komen op balans en evenwicht. En trouw blijven aan wie je bent. Aan je eigen hart en ziel. Weten wie je bent, wie je echt bent. En geloof me als ik zeg dat je daar toch het beste in bent. Ja, iedereen is het beste in zijn wie die echt is. En jij bent het beste in zijn wie jij bent. Oké. En dan koning van pentagrammen, tuurlijk. Ja. Ik denk als je trouw blijft aan jezelf. En weet wie je bent en weet wat je wil. En je blijft in balans en je blijft dat geduld houden. En die loyaliteit naar jezelf toe, naar je eigen dromen en wensen. Dat het dan compleet wordt. Dat je dan eindelijk de vruchten kunt gaan plukken. Waar je zo hard voor gewerkt hebt. Hou van je innerlijke godin kaart ga ik nog trekken van Alara Fairchild. En of je nou godin bent of god, dat maakt niet uit. Het is voor jou. Medicijnvrouw. En dan moet ik heel even kijken wat er staat. She's a beautiful girl. Terrifying at the... Ja, dat kun je dus niet lezen, hè? En ik kan echt wel lezen. Maar ze lijkt op, hoe heet dat ene meisje? Van die het ook in Carnival Row gezeten. Daar lijkt ze op. Die actrice. Nou weet ik natuurlijk helemaal niet hoe ze heet. Ik pak even het boekje erbij al, want... Even kijken, kaart nummer 28. Ja, sorry dat het wel langer duurt. Excuus. Ik kan het gewoon niet lezen. Even kijken. Vertrouw erop dat je op de goede weg zit. Soms moet je een paar bochten maken of omkeren. Maar je gaat de goede kant op en je wordt op alle manieren gesteund. Om alle ervaringen en zegeningen die voor jou zijn bedoeld te verdienen. Laat me daar even op houden, anders gaat het veel te lang duren. Maar je wordt gesteund. Wat ik al zei. Je hebt het vertrouwen in het universum. En je laat dat aan anderen zien. Maar je hebt dat vertrouwen. Je hebt het vertrouwen in jezelf en in het universum. Je weet dat als je er je kracht insteekt en je energie insteekt. En je vertrouwen insteekt en alle tijd en geduld. Dan weet je dat het jouw kant op komt. Dan heb ik hier nog Divine Timing Oracle Deck. En dan ga ik kijken in welke periode of wanneer of tot wanneer dit gaat duren. Of, want misschien is het al in gang gezet, misschien ook niet. Release all expectations. Laat alle verwachtingen los. Laat alle verwachtingen los. En ik denk dat je dat aan het doen bent met die wereldkaart, met die acht van bekers. Met die maan en het vertrouwen hebben en de balans houden. More patience is required. Oké, dus inderdaad geduld. En er staat winter. Misschien dat dit proces nu in gang wordt gezet. En dat het in de winter daadwerkelijk tot uiting gaat komen. Het kan ook zijn dat het in de winter al begonnen is. En dat het nu tot uiting gaat komen. Eén van de twee. Oké. Dan heb ik hier nog Rider Waite. Is er nog iets extra's wat je moet weten voor deze maand? Ja, hebben we nog meer? Oké. Gaan we eerst kijken naar deze. Wensen die uitkomen. Oké. Drie van pentagrammen. Samenbrengen wat samen hoort. De geliefde. Balans en evenwicht. Ja, duh. Gematigdheid, balans en evenwicht.
En ik heb hier de 7 van staven. En ik zei het hier al bij die 9 van staven. Zorg dat blijven staan en sterk in je schoenen staan. En je overtuiging dat het geen blokkade wordt voor hetgene wat je wil manifesteren. Dus dat wil ik ook meegeven. Behoud die balans, behoud dat evenwicht. Breng de dingen samen die samen moeten komen. Ik denk dat je nu op het punt zit. Ik denk dat dit afgelopen winter is geweest. Maar ik denk dat je nu op het punt zit dat je dromen en wensen uit gaat gaan komen. Dat je echt daadwerkelijk aan het manifesteren bent. En je hebt daar geduld voor nodig. Je moet het tijd geven, balans, dat soort dingen. Het universum heeft de tijd, het kent geen klok. Klok is iets bedacht voor mensen. Het universum heeft de tijd. Zorg dat jij de tijd hebt. En dat je niet gaat klok kijken. Lieve stier, ik ga het hierbij laten. Ik hoop dat je hier iets aan had. Voor nu wil ik je bedanken voor het kijken. Mocht je vragen hebben over je reading, over tarot, over een ander spiritueel onderwerp, laat het me weten. En dan probeer ik daar een video over te maken. Voor nu, dank je wel. En ik wens je een hele fijne maand, jullie.